Bij een slim ongeluk op de Zuiderhegewei in Drachten is een 32-jarige man uit het Grenslander Winsum om het leven kwam. Zijn auto botste tegen een pielder van de fietsbrege. Het wie zo'n klap dat de gemeente onderzoekt of de stabiliteit van de brege in gevaar kwam is. De Alvesterde kuiertocht met 2 keer volle kuierders loeken. De organisatie ziet er om een nieuwe landelijke haatsponsor. Van de morgen ging de tocht voor de 68ste keer van start in Ljouwert. De kuierders binnen 5 dagen onderwijs. De bouw van het nieuwe poppodium aan het Harmoniekwartier in Ljouwert gaat terug. Dat had de gemeente hier besletten. Het wie onwis omdat de popcentra Asterix en Romein uit de plannen stapten. Zij hebben haar twijfels over de exploitatie. Bartholomew Ogbetje speelt ik takken hier bij sportclub Cambuur. De Nigeriaanse spits had een nieuw contract voor 1 of mogelijk 2 seizoenen. Ogbetje speelt het zoen de winterstop voor de Ljouwerters. Hier scoort het tegen Vitesse. Joen en vannacht op een soort Rijnwetter. Het wordt 12 graden. Morgen ik Rijn en 14 graden, dus dit een krachtige eerste wien.